koken met Rudy en Michael. We gaan dus champignons snijden. Ja, dat is champignon. Dat is een champignon. 11 doet hetzelfde. Champignons dus, courgette, aubergine. Hier nog altijd rust, een stukje afdoen zo. Hier. Dus het is een vegetarisch gerecht dat we gaan maken. En we gaan dat op Griekse lijst doen. We gaan daar een beetje orzo bij maken. En dan een beetje room daarbij. En dan gaat het een mooie geheel vormen. Goed afkruiden wel, heel belangrijk. Straks ziet u het resultaat. En waar zijn we? Ik heb mijn klok zien. Het is bijna 5 uur. Ik weet niet of je dat kunt zien. Yes. We zijn bijna aangekomen in Milos. Nog een uurtje moeten varen of zo. Dan gaan we anker aanleggen. Dan gaan we nog een paar uurtjes slapen. Sommigen zijn al een beetje aan het slapen. There we go, wat zijn de plannen? Varen. Vandaag op het menu staat noedeltjes. Lokaal gerecht. Het is vegan met chicken en beef. Het grappige is dat het goed waar is. Ja. Overschot van gisteren. Overschot van gisteren. Overschot van gisteren.
Pak een Mexican. Do you need to bring you something to drink until you decide your food or... We have decided our food as well. So. Oh really? Yes. You are very fast. Yes. That's my name. I'm ready. Een mixed heel dat. Ja, je moet je verkleden, dus je moet gewoon... Ik ga dat moet. Yeah, you need it. Oké. So I will leave. So you understand Dutch? No, I don't. Ah, okay. I said exactly the I same thing. understand the body language. Oh. This is finished, okay? Allee, gaan. Allee. Allee. Zet je recht in de voet neer. Blote voeten, blote voeten. Ah ja, dan heb je de feeling. Oeh, hey, nu zou ik doorstappen. Hè. Ja, niet blijven wachten. Ik Hè. ga naar je gewicht wel aan. Loosgrof. Rudy. We gaan weer al iets drinken. Weer al iets drinken. Woorden van Rudy, niet van mij. De Shellen heeft een drankprobleem, hè. Maar ik kan de mensen zo goed overtuigen. Ja, en we moeten gewoon volgen, want anders wordt hij weer kwaad. Ja, hij moet followers hebben, hè. Van de grote schrik. Ah Van ja, de van grote het schrik. alcoholprobleem dat niet gevoed kan worden. Van de grote schrik. We moeten straks op zo'n smal dingetje gaan naar de boot. Ja, dus hij moet wel zat zijn, anders hebben we niet buiten slapen.
Say hello, say hello. Say hello. Hallo. Griekse wijn is het niet. Nee, het is Echt lekker. echt lekker. Het is shake. Beemsterkaas, echt lekker. Het is shake. Het is shake. Buon appetito. Smakelijk. Merci Koen. Geen vergeten. Laat smaken. Hupsa. En deze. Oh.
tweede stem spelen. Just kill the man! Video. Hij is gestopt, hij is gestopt. Hij is gestopt. Anders zit hij weg. Zo, dat je dus toon. It's showtime! Hoe die kerel gaat golven maken, dat is minder grappig. En dat je ook goede vis kunt kopen. Ja. Als we dan nu goed kunnen klaarmaken. Daar ben ik het niet echt aan. Ah, dat is iets wat ik niet krijg. En is de Shannon zijn gat nog een beetje laten doen? Ah, je ziet de streep nog. Hopla! Nee? Dat is niet dat ze twijfelt. Ja. Oops, sorry. Sorry for the moment. No flash! It looks so good. Hey, is dat je telefoon? She knows Ja, what she's oké. doing. She looks good. She looks good. No, Bella knows. Bella knows. Ik wil niet tot daar. See you next time! Bye bye! Igor, bekijk de af toch als je daar aankomt, hè? Ja. Ik vind dat liefde.
pyjamafeestje. Ik weet niet dat het vissen waren of dolfijnen, hè? Nee, dat was een dolfijn. Ik heb Ja? het gezien, ja. Alleen een vis, hè? Vies, ja, dat was weer echt een vis. Hier dat gewoon, kijk, dit is dat vis. Ah ja, dat is goed om te weten. Dat is goed terugkomen. Zeg, als er iets in de weg staat, vertraag is tuten, hè. Dat mag je iets. Is dat? Oké. Er staat een kat. We zijn nu in Vinicas. We gaan naar Galissas eerst en dan zo naar Hermopolis. Dat is Hermopolis. Oh. En je hebt de Old City en de New City. Is er een Chinatown? Dat weet ik niet, dat is een kerk. Ah, cool. Dat is voor de Rudy, hè? Moet je bezighouden, hè? Hij gaat hem zelf pakken wat, hè? Een veggie burger. Een cheeseburger. Ah ja. Nu moet er hier nog van pakken, en gast. Nee, nee maar. Oeh, we moeten niet hebben. Nee. Ineens doet de moeite.
18. Say it